Dora. Echt hè? Ik weet niet hoe we eruit moeten. Wacht, mag het druk. Ik weet niet waar we heen gaan. Shit. Ja. Ja, trots. En trots, hè? Nee, dat doe ik altijd. Wat zei je? Dat doe ik altijd. Oké. Kijk dat. Ja, weet je. Doe dat. Oké, kan je nog wat meer over jezelf vertellen? Oh. Kan je nog meer... Ja, broertje van David. Kan je nog wat meer over jezelf vertellen? Frans! Want het komt op het nieuws, hè? Jullie zijn echte helden. Zoveel oud je bent. Nou, je bent Dit komt op RTL, hè? Dit komt op RTL. RTL 4, dus kan je wat over jezelf vertellen? Ja, je moet er maar een tafel staan. Oké, daar. Ja, daar kom.